Mooi voort. Marlisa. Op het moment ben je in museumboerderij Ottensen in Struisteveen. Je kist alles vinden van ongeveer 100 jaar terug. Dus Ottensen ben natuurlijk bekend van de squallenplaten en de eerste tekening in de squallenboekjes. Voordat de tekening kwam, Cornelis Jetsen eigenlijk dacht van de boekjes van mijn ben best wel saai. Dus ik ga een collectie maken, mijn tekening. En dat is eigenlijk waar Ottensen begonnen is. En rondom Ottensen is hier een hele verzameling opgebouwd? Ja, hier is een hele verzameling opgebouwd van hoe het leven vroeger was. Dus een ouderwets arbeidershoeske, ouderwetse benneween, tjerkje, keuken met attributen. Ik ouderwetse kruidenierswinkeltjes, spultjes, dat ben hier ik echt daadwerkelijk dwan. En natuurlijk de volledige squalplatencollectie van Cornelis Jetsen. Dus alle 22 hingen hier in het museum. Het museumbezoek begint vaak even met een film, een introductiefilm. Die wordt een kwartiertje, dan krijg je wat meer informatie over Ottensen. En voor volwassenen hebben we een spreekwoordenpuzzel. Daar kan ik vaak wel een leuke competitie van maken worden. En voor Ben hebben we dus de spreekwoordenpuzzel en oud-Hollandse spellen.